Afgelopen zaterdag kwamen heel veel vrijwilligers in actie. Het Oranje Fonds organiseerde de grootste vrijwilligersactie van Nederland, NL Doet. NL Doet zet vrijwillige inzet in de spotlights en stimuleert iedereen om een dag de handen uit zijn mouwen te steken. Het tunneltje in Kasteraai, vlak langs het dorp onder de A73, was een grote grijze betonmassa en is enkele jaren geleden al versierd met kleurige tekeningen. Het noodzakelijk onderhoud daarvan wordt op de nationale NL Doet-dag door vrijwilligers gedaan. Dit tunneltje hebben we in eind 2008 helemaal opgepimpt. Maar ja, door alle regen zijn de uithoeken een beetje groen geworden en is de kleur er vanaf. Dus hebben we vandaag besloten op NL Doet-dag om het weer een leuk kleurtje te geven. Jij hebt hier nou net die rand gekleurd. Had je een speciaal ontwerp daarvoor? Nee. Gewoon zo uit blote hoofd? Ja. Het bleek niet moeilijk te zijn voldoende vrijwilligers bij elkaar te krijgen voor de klus van de jongerenvereniging. Want wie wil er nou niet met verf spuiten? Welke kleur ga je nu spuiten? Een zwarte kleur. Ja, zwarte kleur. Ik weet niet waar ik hem spuiten, maar ik ga hem ergens spuiten nou nog. Heb je geen opdracht gekregen van de leider? Nou nog niet, maar ik heb vanmorgen daar heel veel dingen gedaan. Zoals de rode bal waar SJC nog staat en nou een korfbal. En doe je niet stiekem de kleuren van je favoriete voetbalclub spuiten? Dat heb ik nog niet gedaan. Nee. Het tunneltje is alleen bestemd voor fietsers, brommers en wandelaars. Een auto in de tunnel, maar deze tunnel is toch alleen voor fietsers? Ja, ik weet ook niet waarom. Waarom dan een auto hier? Ik weet niet, vinden ze leuk. En zo konden een stuk of 12 vrijwilligers zich lekker uitleven met de spuitbussen. Maar alleen aan de uiteinden van de tunnel. Het binnenwerk is nog in orde, de kleuren, dus dat laten we voorlopig even zo. Omdat we niet wisten wie er wel en niet kwam, hebben we gewoon besloten dat we uithoeken gewoon wie er is. Verzint gewoon ter plekke wat leuks. En het is nu heel kleurrijk geworden. Ja. Zo wordt dankzij de inzet van de jonge vrijwilligers de naam Kleur in Kasteraai weer eer aangedaan. Kleur in Kasteraai is een jongerenvereniging die leuke activiteiten voor en door jongerenverenigingen, door jongeren regelen. Met wel in het achterhoofd ook een beetje de duurzaamheid van het dorp. Waarom kies je nou juist die kleur? Omdat ik er iets bij moet werken, met blauw. Vind je zelf een mooie kleur? Ja. Waarom doe je mee vandaag? Omdat ik bij Kleur in Kasteraai hoor. En ik het ook leuk vind om met graffiti te spuiten. Doe je dat vaker? Ja, ik heb het 5 jaar geleden, toen we hier de hele tunnel hebben gespoord, heb ik ook meegeholpen. Maar zo zelf doe ik het niet vaker. Hoeveel spuitbussen had je ingekocht? Dit waren nog restjes die we over hadden van het eerste tunneltje en van een auto die we opgepimpt hebben. Het waren er nog een stuk of 30, 40. Het begint nu langzaam op te raken, dus het is ook een beetje alle restjes opmaken. En als het dan nog nodig is, kopen we wel een keer een nieuwe bij. Dus, Ondanks dat het nog guur en koud was, is in Kasteraai de kleurrijke lente al gearriveerd. Het fietstunneltje ligt er weer prachtig bij. Kom allemaal een keer kijken, zou ik zeggen. Fietsen doorheen. Aan de rand van onze provinciegrens tussen Maassees en Gijsteren ligt het landgoed Gijsteren en de gelijknamige natuurcamping. Onlangs is het beheer ervan overgedragen aan 2 inwoners van het nabijgelegen Maasdorp. Afgelopen maand namen Carla Keunen en Ron Ebbingen, beide uit Gijsteren, het beheer over van camping Landgoed Gijsteren. Komende zondag al houden ze een open dag. Waarom een open dag? Wij willen graag een open dag houden om de mensen in de omgeving van Gijsteren te laten kennismaken met een camping van het landgoed. En we merken dat Venray en omstreken, dat ze heel vaak zeggen, waar ligt die camping dan? En daarom dat wij als nieuwe beheerders ook zeggen van nou, laat die mensen komen kijken. En dus wordt er na het winterseizoen weer volop gepoetst en gestoft. Want zondag moet alles blinken. Maar dat is nog niet alles. Er wordt ook gewerkt aan verbeteringen. Er komt een mooi terras erbij, overdekt terras. Dat mensen droog naar de Maas kunnen kijken. En we hebben nog een hele mooie hut, wat we op het ogenblik aan het klaarmaken zijn. Dat is de Ganshof. En dat is echt een plaatje. Ja, je moet eigenlijk als een houten tent zien, maar met een mooie houtkachel, een mooie veranda, alles erop en eraan. En die zijn we nou helemaal klaar aan het maken. En er is afgelopen winter al heel wat gemoderniseerd op de camping. Zo is er bijvoorbeeld wifi, draadloos internet aanwezig en er komt een pinautomaat. En wat heel belangrijk is, er is ook toiletpapier op het toilet tegenwoordig. Want dat moesten de gasten voorheen zelf meebrengen.
Behalve 70 kampeerplaatsen beschikt men hier ook over andere verblijfsmogelijkheden. Maar we hebben ook trekkershutten, we hebben ook nog een jachthut waar je het hele jaar door kunt overnachten, met alle voorzieningen van dien. Dus eigen sanitair, eigen keukentje enzovoort. Hoewel de camping bij het landgoed Geisteren hoort en een natuurcamping is, kunnen er toch veel verschillende gebruikersgroepen terecht. Alle mensen kunnen in principe hier komen kamperen met een tent, met een caravan, vouwwagen, een camper, fietskampeerders, wandelaars. We zijn een onderdeel van de Stichting Natuurkampeerterreinen, dus mensen met een kampeerpasje zijn hier van harte welkom. Het is een natuurcamping langs de Maas, waar veel niveauverschillen zijn en daardoor voor mensen met een beperking slechts gedeeltelijk bereikbaar. Niet de hele camping, maar het merendeel van de plaatsen is wel toegankelijk voor minder valide. We hebben ook een minder valide toilet en wasgelegenheid. En het is zelfs al ook zo geweest dat er mensen hier waren die de zorg meegebracht hadden. Dat die zorg nodig hadden van andere instanties en dat hier ook gegeven werd. Plannen voor de toekomst hebben beide beheerders genoeg. Nou, eventueel dat er in de toekomst bijvoorbeeld op een zaterdagavond bijvoorbeeld voor een beperkt aantal mensen een maaltijd genuttigd zou kunnen worden in groepsverband. En ze willen in plaats van een autootje met verbrandingsmotor op het uitgestrekte terrein een wagentje op zonne-energie gaan gebruiken. En dat alles in het kader van milieuvriendelijk en CO2-neutraal ondernemen. Nou, ik zou iedereen gewoon graag willen uitnodigen om zondag 24 maart tussen 12 en 5 naar Geisteren te komen. Zaterdag 23 maart wordt een speciale dag voor groot vocaal ensemble Ars Musica. Het gemengd zangkoor uit Venray viert die dag zijn 40-jarig jubileum. Dit wordt gevierd met een reunie van leden en oud-leden van het zangkoor. Maar er staat zaterdag nog meer op het programma. We hebben een tentoonstelling ingericht. We gaan uiteraard de jubilarissen, die hebben we 4. We hebben er 4 bij die al 40 jaar lid zijn. Dus die gaan we ook in de bloemetjes zetten. En als het lukken wil, dan gaan we zaterdag een nieuwe website de lucht ingooien tijdens de reunie. Maar dat weten we nog niet zeker, daar zijn we met de voorbereidingen bezig. Dus we moeten even afwachten of dat lukt. Op 20 april neemt Ars Musica deel aan een korenmanifestatie die de Landelijke Korenbond organiseert in Rosmalen. Ars Musica is uitgenodigd door deze bond om een optreden te verzorgen tijdens zijn 125-jarig jubileumfeest. Ook de rest van het aankomend jaar is er genoeg te doen voor het gemengd zangkoor. We gaan een jubileumreis maken, een weekend in mei naar Duitsland. Daar gaan we trouwens ook optreden. We gaan daar een mis verzorgen. En we gaan bij de opening van het gemeentehuis gaan we ons gezicht laten zien. Daar zijn we voor uitgenodigd om dat te doen. En uiteraard, dat mag niet ontbreken, eind van het jaar, zo ergens eind in de herfst, dan gaan we een jubileumconcert verzorgen. En daar hebben we ook meerdere gezelschappen al op het oog. Daar zijn we mee bezig om dat te organiseren. Het koor telt momenteel 50 leden. 40% is man en 60% vrouw. Dat zorgt voor een goede balans tussen de verschillende stemmen. Wekelijks wordt er gewerkt aan een repertoire dat alle muziekstijlen omvat. Toen het koor 40 jaar geleden werd opgericht, was er nog een andere opzet. Ars Musica is een gemengd koor en is oorspronkelijk een oratoriumkoor geweest. Dat wil zeggen dat ze grote werken, producties van grote werken vertolkten met orkest vaak en solisten. Maar sinds dat ik dirigent ben, zijn we daarvan afgestapt. En doen we wat kleinere projecten en we bewegen ons wat pragmatischer. Dat wil zeggen dat we veel repertoire doen en heel verschillend repertoire. Zowel religieus werk, we zingen ook in de kerk. En we zingen profane of wereldlijke muziek in alle stijlen. En die stijl loopt uiteen met muziek uit elk tijdvak van de geschiedenis. Het koor zingt renaissance muziek uit de 15e eeuw tot popliedjes uit de 21e eeuw. Dat is ook leuk om te zien dat mensen die normaal jongeren in een popkoor zingen, maar dat ouderen dat op een prima manier ook kunnen. Maar het gaat erom dat ze met hun stem dus optimaal gebruiken en zoveel mogelijk proberen in verschillende stijlen
die expressie te brengen die op dat moment nodig is. Het koor heeft een gevarieerd aantal stemmen. Echter aanvulling bij de tenorstemmen is altijd welkom.